Matzel, de eerste overwinning van 2020 is een feit. Gefeliciteerd. Zo, ja, daar hebben we even 3 wedstrijden op moeten wachten. Maar ja, eindelijk. Voelt lekker dan? Ja, weet je, wel. Het voelt lekker, maar wel gewoon een verdiende overwinning. Denk ik, niks geks gebeurd. We kregen nog 1 kans tegen voor de 1-0 die wij maakten. Dat was echt wel een behoorlijke kans natuurlijk. Gelukkig ging die er niet in. En toen zei rood en ja, toen is het eigenlijk een gelopen wedstrijd. Dan vat je de wedstrijd heel snel samen. We gaan het toch samen ook nog even doen. Je begint aardig aan de wedstrijd. AZ ook vooral heel veel duels in het eerste kwartier. Met inderdaad die hele grote kans voor Jong AZ. Ja, het was even zoeken. Zij kunnen goed voetballen. Dus in het begin even zoeken. Wij hadden wel als doel om ze gelijk aan te pakken. Nou, dat deden zij ook. Het was denk ik gelijk best wel fysiek. En dat resulteerde in een grote kans voor hun. Maar ja, die ging er gelukkig niet in. En toen, wat ik zei, draaide de wedstrijd en zijn we niet meer in de problemen geweest. Ja. Toen dacht ik een kopie te zien van de rode kaart van vorige week tegen Helmond Sport. Ja, dat dacht ik ook gelijk. En toen gaf de scheidsrechter maar Pedro, maar nu gaf hij me wel goed. Gelukkig. Ja, en wat je dan heel goed doet, want dan speel je wel tegen een man minder. Maar dat is niet altijd even makkelijk voetballen. Nee, zeker niet. Weet je wat je zegt? Zij zakken heel ver in dan. Hè? En dan loeren ze op de counter. Als ze allemaal met de kont in de 16 staan, is het best wel lastig om er doorheen te komen. Dus we moesten gewoon geduldig blijven en dan kwamen de kansjes vanzelf. En dan helpt het dat je snel de 1 en 2-0 maakt na die rode kaart? Ja, natuurlijk. Dan weet je eigenlijk dat het zo goed als gespeeld is. Zij met die man, ze kunnen niet te veel druk gaan zetten, want dan komt er voor ons nog meer ruimte. Dus na de 1-0 was lekker, maar 2-0 wisten we eigenlijk wel dat het klaar was. Ja, en dan geef je de tweede helft ook verder helemaal niks meer weg. Krijg je zelf nog een paar kleine kansjes. En de laatste minuut maak je dan toch nog de 3-0. Ja, nee, wat je zegt, ja, zij konden eigenlijk vanuit de counter ook de tweede helft nauwelijks meer wat creëren. We pakten goed de tweede bal op en zij zijn misschien 1 of 2 keer gevaarlijk geweest, maar bijna niet. En we maken zelf aan het einde nog een goede goal en prima. Hoe belangrijk is deze overwinning voor jullie? Ja, weet je wel, lekker. Na de winter hebben we op zich goede wedstrijden gespeeld waar we meer verdienden. Is kloot als je dat niet krijgt. En nu vandaag gewoon een terechte overwinning, denk ik. Dus is lekker en nu kunnen we door. Even naar jou persoonlijk kijken. De laatste weken. Ik zeg niet noodgedwongen, want volgens mij kan Mats de Heil overal spelen. Maar nu vooral als centrale verdediger. Ja, weet je, het is even niet anders. Stefan en Leo zijn weg. Er waren 2 vaste krachten centraal achterin. Ik heb in het verleden centraal gespeeld, dus kan ik ook wel spelen gelukkig. En ik hoorde dat Leon Bergsma hebben ze gehad, dus ik denk dat die nu centraal gaat spelen. En dan kan ik gewoon aan de rechterkant gaan staan. Ja, gewoon weer naar je oude vertrouwde plekje. Je kunt overal spelen, maar dan toch maar rechter vleugelverdediger. Ja, daar ligt voor nu wel echt mijn voorkeur. Weet je? Als het nodig is, dan speel ik centraal. Dat maakt me echt niet uit waar ik dan speel. Maar het fijnste speel ik gewoon rechtsachter. Als ik dan nu kijk, het is de derde wedstrijd dat je met Junior van der Velde samen achterin speelt. Het went al wat meer dan 2 wedstrijden geleden thuis tegen Go Ahead Eagles. Ja, dat is logisch. Hij kwam net en hij speelde gelijk en dan moet je van elkaar wennen. Dat gaat wel redelijk snel, weet je. Voetbal, je moet snel aan elkaar wennen en je traint de hele week met elkaar. Dus dat gaat snel, dus dat is geen probleem. Maar je mist die achterlijn van de tegenstander halen als rechtervleugelverdediger. Ja, af en toe mis ik wel dat ik mijn energie niet echt kwijt kan. Maar dat kan volgende week weer, denk ik. Op naar volgende week, op naar Rode JC. Ja, zeker.